gezien. Het was net toerisme iets, maar het was een combo. Oké, dat is nice, maar je kan het kopen. Ik heb wel echt hobby met de prijzen, maar met malen ben je niet. Ja, zo weer Hoe was het ook je gejaagd en hij ook niks, je moet ik wil hem graag. Ja, ga je mooi. Ja, zo met een baie mooi. Ik zie nou nou een meisje, ze ligt baie mooi voor mij. Ja, lekker mooi. Ja. Oh, hallo, ik kan je arm staan. Ja, redelijk wies. Tommy, als één is wat ik wil voor jou zeggen. Het is nooit goed om slecht te wezen. Onthou